ben Matthijs Naas van BMRO Pietersma. Ik ben ingeëerd door de gemeente. En ja, het leidt er helemaal in. We staan nu bij een BM, die is helemaal los op deze kant, die staat op een weg. Dus deze hebben we er aan de eerste al. En de wortels die ben je troprutsen, dus die staat gewoon los. Nou ja, de meesten hebben nou dat er nu nog skeermeiding gaat. Dus vandaar dat we eerst het spul aan de kant halen moeten. Hij kwam wel zo'n stuk omhoog. Wat? Hier, gewoon het pad. Het hele pad? Tuurlijk, die boom die gaat helemaal naar die huizen toe. Komt hij terug. Dus ja, door die beweging ben die wortels. De grond is natuurlijk hartstikke verzadigd van water ook. En ik zag hier de hele grond bewegen, jongen. Dus als die loskomt, dondert hij op die huizen natuurlijk. Hier, dat is de eigenaar. Die woont hier. Get er nou uit? Ja, als je er meer bent. Ja, doe het vorige keer al. Ja, nou, wie ben je nou? Dus ik zou zeggen, actie. De bijen die sliepen daar in de slierpkamer, dus dat erom dondert en die takken die rammen er toch wel in. Dus dat vond ik wel riskant, ik moet weer dat we nou wij helden. En snijden komt de weststorm, heb ik het, denk ik zo aan 8. Dus dan is het maar goed dat het fit is. En hoe wie dat dan, oude menje? Ik had de bijen voortgebracht. Ik had het hok leeggehaald, ik had de bijen ergens oors laten sliepen. En nou, toen voel ik voor mezelf wel veilig genoeg. Dat het nog plat heen. Ja, vond je hem nog? Ja, dat vond ik, ja. Nou, mooi. Ja, het is voor u dagelijks ding, hè. Dus we zorgen ermee. Maar we genieten ervan, hè. Ja? Ja, we vinden het prachtig. Waarom? Nou, één keer de houtziekte hadden we nooit over over. Nee. Dat is zo. De houtziekte? Ja, de houtziekte. Jouw kan les uit, jongen, de houtziekte. De houtziekte dat is van, ja, als je iemand in het hout zet, dan komt het nooit meer uit. Want je wil er niet meer uit. Sommige jongen die zitten in het hout en die willen dan wat anders, maar dan mensen iedere keer het hout te gebeuren. Hè. Dus dat is gewoon een verslaving. Wij snoeien net, ja, wij snoeien op 10 centimeter, ja. Dat zei ik dan altijd, maar ja. Nee, zo niks wordt nee, niks van wel. Je bent zo vrij en vogel. Ja. Dus, je geeft me in de. we hebben het hartstikke mooi. Ja. Oh nee, jongens. Daar is het. En net over. Ik ben geabonneerd op het blad van de dierenbescherming en dat kwam in april in de bus. En toen stond er een hartstikke leuke oproep, een landelijke oproep, om poesjes te gaan breien voor de dierenasiels. En toen dacht ik, hé, dat is een leuk idee. Dus zo is het eigenlijk begonnen. Ik heb Heidi van de Wissel, de dierenasiel De Wissel, gebeld. En goh Heidi, ik zie op de site dat jullie eigenlijk niet meedoen. En hoe komt het? Weten jullie ervan? Ja, we weten er wel van, maar ja, we zijn er niet aan toegekomen. Nou, en door mijn enthousiasme maakte ik Heidi ook zo enthousiast dat we zijn begonnen met een oproep bij de bejaarden in Leppeheem. De breiklub die heeft meegedaan, een paar vriendinnen hier uit het dorp en nog een paar huisvrouwen uit het dorp. Die hebben meegedaan. Dus zo is het eigenlijk uitgebreid tot, we hebben samen 145 poesjes gebreid.
En in totaal hebben ze ruim 400. Je ziet hier achter ons kittens, heel veel kittens. We hebben afgelopen jaar heel veel katten binnengekregen. Rond de 800 katten vorig jaar. Een heel groot gedeelte daarvan zijn klein, zijn kittens. Dus die zijn echt rond de 8 weken, 12 weken. En die worden hier met of zonder moeder komen die hier binnen. En we dachten, ja, daar moeten we eigenlijk gewoon wat extra geld voor zien te krijgen. Dus we zijn met onze knittenactie begonnen. En ja, we doen het dus echt voor de kittens. Al het geld wat we gaan verdienen met de kittens gaan naar alle kittens hier in Dierenopvang De Wissel. Yes, I know. I know how the time it has gone. But now I know. Yes, I know. Now I know how the time it has gone. We zijn ze nu nog druk aan het verzamelen. Dus we roepen nu nog mensen op, begin met breien. We hebben hier in Tassiel liggen breipatronen klaar die mensen kunnen ophalen. Er is ook een website, www.knitten.nl. Daar staan de breipatronen op. Dus nu roepen we nog op om te breien en rond eind november, sowieso in december, gaan we de knittens verkopen. We hebben een winkelpand in de binnenstad van Leeuwarden hebben we gevonden en daar gaan we de knittens verkopen. Voor het dierenasiel is het gewoon hartstikke fijn, maar voor jezelf, het is zo lekker rustgevend en je doet het voor een goed doel. En dat is leuk om in je vrije tijd daarmee bezig te zijn.